Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Als je de video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement, abonneer je dan op dit kanaal. Ik ga het hebben over de oorlog in Oekraïne en dan met name het front bij Kharkiv. Ik heb al aangegeven dat de Russen daar behoorlijke klappen krijgen, maar ze zijn nog steeds aan het oprukken. En daar wil ik toch iets meer over vertellen. We gaan even naar de Deep State Map. Nou, we zijn hier in de Deep State Map en dit is de situatie op 10 mei. Er was nog niks aan de hand, hier ligt Kharkiv. Dan gaan we dus kijken wat er allemaal gebeurt. En dan zie je, dan komen die Russen en dan zie je dat rode en dat is dan waar echt al de Oekraïners weg zijn. Het grijze gebied, dat is waar dus nog gevochten wordt. En je ziet het aantal soldaten van de Russen nemen toe. En de grond die ze veroveren neemt ook toe. Dit is de laatste keer dat ik heb gesproken, dat was ongeveer hier. En dan zie je nu dat het nog steeds verder doorgaat. En dit is dan de laatste stand van zaken. Dus die Russen die komen nog steeds naar voren. En is dat dan ernstig? Nou, het is niet leuk, laat dat duidelijk zijn voor Oekraïne. Het is niet wat ze willen. Maar het is in ieder geval zo dat die Russen nog niet door de echte verdedigingslinie heen zijn gegaan. In de vorige video heb ik al aangegeven, de Oekraïners lagen niet aan de grens. Dat doe je niet, dat is niet handig, want dan ben je te kwetsbaar. Je hebt altijd een voorterrein nodig om jezelf daar de ruimte te geven, om te reageren op wat de vijand doet. Dus die buffer die heb je. En dan heb je op een gegeven moment een eerste, een tweede en een derde verdedigingslinie. En die Russen zijn nog niet door de eerste echte verdedigingslinie heen. Wat er ook gaande is dat Oekraïne de reserves daarheen heeft gebracht. Dat duurt altijd even voordat die helemaal op sterkte zijn en weten van hoe ziet het er hier uit. Want dat is natuurlijk een onbekende situatie voor ze. En Oekraïne heeft nu wat materiaal wat binnenkomt. En dat komt in enorme stromen binnen. Maar dat is helemaal aan het westen van Oekraïne. En moet dan verspreid worden over heel het leger. En er zijn op meerdere plekken onderdelen die gewoon keihard spullen nodig hebben. Wapens, maar zeker ook munitie. Dus een deel daarvan gaat hier naartoe. En wat we nu gehoord hebben van de week, is dat Zelensky aangaf dat ze geen tekort aan artilleriemunitie meer hebben op dit moment. Dus er is voldoende binnengekomen om nu te kunnen gaan schieten. Nu is het alleen de vraag, is het al bij het front? Nou, dat denk ik dat dat nog niet overal het geval is, maar de situatie wordt beter, laat ik het zo zeggen. Dat betekent voor Rusland dat de kans dat ze de klop krijgen aan het front toegenomen is. Maar ja, Oekraïne blijft zien dat die Russen maar blijven aanvallen. Het is iedere keer weer, komen ze weer die Russen. En je vraagt je af waarom doen ze het, want ze worden gewoon 10, 20, 30 keer worden ze op zo'n aanvalsvlak worden ze verslagen. En daar komt de volgende golf alweer en ze blijven maar komen. Dat is frustrerend, maar het is ook opmerkelijk dat dat gebeurt. Dat die Russen zich zo makkelijk opofferen. En terwijl je weet dat het al 29 keer mis is gegaan en dan komen ze weer voor een 30ste keer. In de hoop dat de situatie bij de Oekraïners, die ook geraakt worden, die ook beschoten worden, die een munitietekort hadden, dat is dus eventjes het punt. In de hoop dat die zonder munitie, zonder wapens komen of zonder soldaten komen en dat je er dan wel door kan. En de situatie voor Oekraïne is enorm aan het verbeteren. Dus dat is nu het geval. De situatie voor Rusland niet. Van de week is er een BTR, een infanterievoertuig gezien, wat al meer dan 70 jaar oud is. Er zijn er al 5 van kapotgeschoten nu. Maar dat is toch ongelooflijk dat je met een voertuig van 70 jaar oud dat je dan komt. Aan de andere kant moet ik ook aangeven, ik heb in 1986 in het leger gediend en toen was de IPR al op leeftijd. En die IPR's die worden nu naar Oekraïne gestuurd. En 86 is toch al eventjes geleden. En dus ook dat is natuurlijk al tientallen jaren oud. Dus het is niet zo dat Oekraïne alleen maar modern spul krijgt. Nee, dat is pertinent niet zo. Het is 1 generatie moderner of 2 generaties moderner als dat het Russische spul is. Maar ja, het is nog steeds dat je denkt van oké, we zijn een oorlog aan het voeren zoals die in 1980 gevoerd zou worden. Behalve dan dat er nu ook drones zijn. En je ziet dus dat met de raketten en dergelijke dat toch wel wat anders is. Maar ja, het landleger
ja, daar zie je dus dat ze middelen gebruiken die al echt oud zijn. De situatie bij Kharkiv is dus niet dramatisch op dit moment. Maar het is wel iets om rekening mee te houden, want die Russen blijven komen. Dus het kan niet zo zijn dat de Oekraïne zegt, nou ja, dus ze komen er toch niet door, dus we halen daar mensen weg. Er is voldoende druk daar om toch die reserves daar te houden. Dat maakt dus dat het nog steeds mogelijk is dat het een afleidingsmanoeuvre is en dat Rusland ergens anders komt. Alleen dat is er nu niet. Dus dat is even ook het punt van wat is nu die aanval bij Kharkiv? Het Westen weet het nog steeds niet, wat het nou precies is. Maar de vraag is of Rusland het wel weet. Of dit nou echt een doel had, of dat het eigenlijk alleen maar gestart is omdat Poetin naar China ging. En dat je nu dan hebt van ja goed, we zitten er nu dus we gaan maar door, want we hebben geen orders gekregen om ermee te stoppen. Dus gaan we door totdat de soldaten op zijn. Dat gevoel krijg je een beetje, omdat het doel, wat het doel ook mag zijn, niet gehaald lijkt te worden. Want als dit een bufferzone is, ja, dan is die wel heel duur. Want die soldaten die daar liggen, die worden constant bestookt. Maar als er de bufferzone is, tot waar wil je dan? Want ja, ze gaan maar door met aanvallen. En dan is dus de vraag, hoeveel heb je daarvoor over? En ja, hoe diep wil je Oekraïne in? We weten het nog steeds niet. En gelukkig is het dus nou zo dat die verdedigingslinie van Oekraïne nog houdt. En ik denk dat dat ook wel zo blijft. Al kan het best zijn dat er af en toe eens een aanval toch een beetje doorbreekt en dat het dan weer hersteld moet worden. Maar de vraag is natuurlijk, wanneer worden die Russen helemaal weer uit Oekraïne weggeslagen daar? En ja, dat antwoord weet ik niet. Oekraïne is bijzonder zuinig op zijn soldaten. En gelukkig maar. Want ja, dat is ook een betere strategie dan zoals Rusland dat doet. Maar dat betekent dus dat ze af en toe ruimte moeten toegeven om dus hun soldaten niet te veel in gevaar te brengen. En ik denk dat dat de juiste methode is voor Oekraïne. Want dan kan je ook nog de volgende keer met die soldaten vechten. Maar het is frustrerend dat je dan wel een stukje land verliest. Ja, en daar moeten ze dan een modus in vinden wat dan wel acceptabel is en wat niet acceptabel is. Maar ja, goed, geen doorbraak, geen succes wat mij betreft. Ik zie niet dat het nu echt een succes is voor de Russen. Zeker niet als je dan ziet en hoort hoeveel ze daar verliezen aan materiaal. Hè, enorm veel gevechtsvoertuigen en dergelijke die daar kapot geschoten worden. Maar ook aan soldaten. En we praten nu echt over heel het front, want ik weet niet hoeveel het precies daar is. Maar over heel het front, over zo'n 1250 soldaten die iedere dag voor Rusland verloren gaan. Echt verloren gaan. En denk ik, nou, dat is nogal wat. Maar goed. Ze vinden het blijkbaar nog steeds niet te duur, want ze blijven maar gaan. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Dan krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!